het te warm. Het gaat hartstikke leuk. Ze komen uit de Westrijn, Kalmersweg, Harkema, zelfs gewoon uit Wartenwij. Ze komen overal bij. Ik heb een hele prutte, ongeveer. Nou, ik denk van groep 1 tot en met 2, er zijn een heel prutte, er 20. Maar van groep 4 tot en met 8 ongeveer een lietse 100. Ja, het straatsen, het kwamen deze dagen een prutte voorbij op Facebook. Dus ja, wie toch, dan nemen we dit ook maar straatsen. Maar het is eigenlijk gewoon reetrieden op skielenbaan van iets. Ja, maar wel op asfalt. Hè? Dus dat maakt het wel weer extra bijzonder. De opkomst is hartstikke mooi. We hadden georganiseerd voor de groepen 1 tot en met 8. De groepen 1 tot en met 2 die binnen ons rieden. Kun je goed schaatsen? Ja, En waar schaats je dan? in Leeuwarden, bij Verwert. En ik shorttrack bij Trias. En de orengroepen, ja, er komen al wat meer bij die zich gewoon melden. Maar goed, die ben ga ik al eens wat vaker rieden. Dus het is wat aantrekkelijker voor om te doen. Ik ben juist rond een uur of 6 begonnen. En juist rond een half uur lijk op bed. En toen gingen we echt eigenlijk alles regelen. De brandweer had dus geholpen. Die gaat 3 keer op Nijhoe de baan west om te besproeien. En nou ja, eigenlijk verzen het al op het moment dat ze ons sproeien weer. Iedereen wil helpen, prutte vrijwilligers, sponsoren, de kopen en de pitshop tenten die u sponsort. Dus ja, iedereen weer klaar en enthousiast. Dus het wie samen klaar. Het is net meer Sarah die doen kan blijven, maar ze zetten wel wel een sprinting. Super. En Sarah, super dingen. Hartstikke goed. Er komt er nog een in hoor. Wat is zo hard? Ja, Is het wel goed? ja. Hard